Hard to get spelen is in. Onderbetaald werken is uit. Met deze 5 tips word jij een ster in onderhandelen. 1. Bereid je goed voor. Je kunt wel vragen om meer geld, maar weet je ook waarom je dit zou moeten verdienen? Ga die argumenten maar eens op een rijtje zetten. 2. Zet niet te laag in. Als je geen idee hebt wat je waard bent, is het slim om de tegenpartij een eerste bod te laten doen. Maar als je wel weet wat je wil verdienen, kun je het beste zelf met een bedrag komen. En doe er dan gerust 10% bovenop. 3. Een geheimpje mag. Je bent echt niet verplicht om jouw huidige salaris of tarief te delen. Het is niet relevant en het is beter om de focus te leggen op wat jij wil verdienen. 4. Oefen het gesprek thuis. Vraag een vriend of een collega om de tegenpartij te spelen. En oefen je onderhandeling. Zo heb jij altijd een antwoord klaar. 5. Blijf onderhandelen. Zie nee niet als het einde, maar juist als het startschot van de onderhandeling. Tijd om te pingpongen. En onthoud, stiltes hoeven niet opgevuld te worden. Laat die tegenpartij maar eens weten.